from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. Een nieuwe aflevering van de Zomer van ZVL. Vandaag vanuit Terneuzen. En onze mobiele studio staat aan de Rozengracht. De plek waar vroeger schepen voorbij kwamen. Nou goed, heel veel dingen over vroeger, die kan Douwe van der Meer ons vertellen. We staan nu in een gedeelte van de gracht uit de 16e eeuw. Het heet de Jongestraat, maar hier was aan de linkse kant was een bolwerk en de rechtse kant was ook een bolwerk. Dat is echt met de voetjes in het water. We staan nu in het water, ja. En dan kan je mooi zien aan dat pad ook. Je moet eigenlijk nog een stukje door het water en dan ga je pas de vestingwal op. Ja, nu staan we dus op zo'n vestingwal. Dat is de vestingwal uit de 16e eeuw. Qua hoogte klopt nog precies. De huizen zijn pas gebouwd na 1840, toen er een nieuwe vesting was, om ons te beschermen tegen de Belgen. Hoeveel van de vestingwallen is er nog te zien in Terneuzen? Ja, eigenlijk ongeveer een vijfde deel nog. En verder werd er vanaf 1648 werden de vesten niet meer onderhouden. En dan gingen de poorten weg, alles ging gewoon weg. Ja, en ondertussen wel een enorm bekend café hier in Terneuzen is Café de Vriendschap. En Ronnie die is daar de uitbater van. En we gaan eens even met hem praten wat in al die jaren nou echt een hoogtepunt voor hem is geweest. Hoe lang heeft het Café de Vriendschap nou eigenlijk al? Oh, al een lange tijd. Ik ben hier begonnen in 1988. Dus dat is ruim 37 jaar inmiddels. Ja, wat is in die 37 jaar nou echt een absoluut hoogtepunt hier geweest? Ja, als ik dan niet te ver terug ga, dan is dit jaar nu de opnames van de Passion. Hier in het café de opname van het laatste avondmaal. De eerste keer dat ze hier kwam was vorig jaar juli. En natuurlijk in de loop van het jaar zijn ze hier meerdere keren langs geweest. En de dag zelf moest van alles hier op zijn kop gezet worden, afgeplakt worden. En reclames die mochten niet gezien worden of bijna niet. En dan 3 uur lang opnames om 6 minuten uitzending te krijgen op de KRO en CRV. Naast de jaarlijkse Scheldeprijs staat vandaag ook de Renewitour hier in Terneuzen. Het is inmiddels al aardig druk hier op de markt, dus tijd om even een kijkje te gaan nemen. Ja, ik denk dat ik weet voor wie jij komt vandaag. Mathieu van der Poel. Heb je handtekening gescoord? Nee, maar wel een foto. U zit hier lekker op het terras. Ben u speciaal voor een renner gekomen of gewoon lekker in het zonnetje genieten? Voor allemaal. Geen speciale renner dat u zegt van, daar ben ik echt fan van? Ja, fan eigenlijk van allemaal, maar natuurlijk Van der Poel natuurlijk en de rest allemaal. Ja, en wij hebben ze allemaal gezien weer. Dit was de Zomer van ZVL vanuit Terneuzen. En wat een aflevering aan Marco. Ja, het zonnetje schijnt nu weer, maar daarnet was het donker en het waaide als een gek. We hebben de tent, die is gesneuveld inmiddels. We zitten er nog onder, maar dat is ternauwernood. Maar wat er achter ons gebeurt, dat is wel leuk met de koers. Zeker. Het ziet er goed uit. Genoeg te beleven hier in Terneuzen. En morgen gaan we vanuit SAS van Gent ook genoeg beleven. Dus graag tot dan.